Dankjewel allemaal. Goedenavond. Welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Hey, ik wil de sfeer niet meteen verpesten, maar we moeten het echt even hebben over de VVD. Want dit weekend houden ze een belangrijk verkiezingscongres, maar het gaat de laatste tijd behoorlijk slecht met de VVD. Het hele kabinet Schoof is natuurlijk een ramp, mede mogelijk gemaakt door de VVD. Nou, deze zomer moest partijleider Dylan Jessen excuses aanbieden aan Douwe Bob. Dat was ook al niet zo lekker. Daarna maakten ze ruzie met Tim Hofman. Volgens mij heeft ze gewoon een hekel aan gasten met tatoeages. Ik weet niet wat er gebeurt. Maar, nou, en door al dat gedoe staat de VVD in de peilingen nu op 15 zetels. 15! Ik bedoel, vreugde in de zaal, maar hallo, 15. De Partij voor de Dieren zou voor 15 zetels wel de laatste zwarte neushoorn in stukken zagen met een roestig zakmes. Tuurlijk. Maar voor de VVD is het echt heel weinig. De laatste keer dat de VVD zo weinig zetels haalde was in 1971. Dus in de peilingen doet Jessicus het slechter dan al deze gasten. Rutte, Zalm, Dijkstal, Bolkestein, Voorhoeven, Nijpels, Wiegel. Die hebben allemaal meer zetels gehaald. Je moet helemaal terug naar deze meneer, W.J. Molly Geertsma. En als je hem hoort praten, snap ik wel een beetje waarom die zo slecht scoorde. Nou, mag ik u misschien beginnen met te verbeteren? Ja, oké. Een kakker die je meteen wil verbeteren, daar had Nederland even geen zin in. Maar in de peilingen doet de VVD het dus nu nog slechter dan Molly Geertsma. En ik ben niet de eerste die opmerkt dat Jessicus het lastig heeft. Ze vinden haar gemaakt, dat zijn echte woorden van haar eigen kiezers, en ook vooral onduidelijk. Ze weet gewoon niet zo goed wat ze aan haar hebben. Dus het gaat echt niet goed met haar en haar partij. 15 zetels in de laatste peiling. De verkiezingen zijn nu al verloren omdat zij aan het bewind is. Ja, en wat ik dan gisteravond met Jessicus zie, daar zit volgens mij ook helemaal niemand op te wachten. Jeez, moet je kijken. Ron Vrezen is voormalig politiek duider. Dus hij vond Jessicus zo kut dat hij speciaal terugkwam om dat nog 1 keer te duiden. En soms gaat het roosten ook gewoon door als ze er zelf bij zit. Hier moet je kijken bij RTL Tonight. Ik denk dat mevrouw Jessicus dat ook wel ziet. Er was natuurlijk een kabinet die vooral bezig waren met elkaar zwart maken. Er zijn natuurlijk ook dingen misgegaan in het leiderschap van mevrouw Jessicus. Onder andere dit soort emotionele uitbarstingen in die tweet. Maar bijvoorbeeld ook dat gesprek wat u laatst had met Tim Hofman. Dat ging ook niet helemaal lekker volgens mij. Dus er wordt getwijfeld ook aan uw leiderschap. Dus ook binnen de VVD zie je dat het rommelt in hoe groot mensen fan van u zijn. Leuk verhaal, toch? Leuk, toch? En zelfs in VVD-bolwerk Laren zijn kiezers klaar met Jessicus en de VVD. Als je zo'n voorzitter hebt die de boel aan elkaar ligt, dan moet je maar afgestraft worden. Het leiderschap op mevrouw Jessicus vind ik niet... Nee, dat gaat niet. Volgens mij gaat dat niet goed. Jessicus vind ik echt geen fijne vrouw. Nee, zeker niet. Nee. Al dus de dochter van Molly Geertsma. Maar goed, de VVD staat er dus historisch slecht voor en iedereen heeft het erover, wat natuurlijk ook niet helpt. Dus dat wordt zaterdag spannend op het congres. Maar toch denk ik dat het daar ondanks alles nog best wel eens gezellig kan worden. Want ik zag op hun website dat na het congres om 4:15 de borrel begint. En dat is een prima tijd. En dat wordt denk ik een vrij uitgebreide borrel, want bij de veelgestelde vragen staat: kan ik in de buurt overnachten? Man! Dat wordt zo gezellig. Maar goed, voorlopig zullen we dit nog wel even blijven horen. Dat het slecht gaat met de VVD en dat ze weer zijn gezakt in de peilingen. Ja, joh, ja, zeg het anders nog een keertje, man. Oh god, echt. Jonathan. Holy shit. Wat ben je nou aan het doen, man? Serieus? Echt? Wat kom jij dan... Waar ben je mee bezig? Echt? Wat? Ik bespreek de VVD en de negatieve dynamiek die er... Nee, man, je hebt gewoon een slap excuus gevonden om 500 keer te laten zien dat mensen Dylan kut vinden. Nee, ja. Ik laat alleen zien... Oh, natuurlijk, jij laat zien. Jij beschouwt de dynamiek. Jij fileert het medialandschap. En als dan als bijvangst even Dylan 6 meter onder de grond wordt getrapt, dan is dat puur toeval, toch? Nou, het is ook wel een beetje genieten natuurlijk. Toch? Ja, zie je wel. Maar ik word er gewoon zo verdrietig van. Het is zoveel negativiteit. En ik bedoel, zij werkt zich helemaal als schompes. Ze steekt dat leuke snoetje misschien zo'n stukje boven het maaiveld uit. En tjak, dan gaan we... Mogen we er zien trouwens? Even, ik weet niet of dat Hoe kan. bedoel je, mogen we er zien? Op dat scherm. Dit is toch een discussieprogramma? Dan hoort nee, dit is geen discussieprogramma. Dit is, dit is een skyline, dit hoort even zo bij hier, dat we dan... Dat werkt... Ja, wat doen? Goed zo. Hoezo bepaal jij wat er op dat scherm komt? Het is oké. Waar was ik? Oh ja.
Wat jij doet is volkomen gratuite Dylan-bashing. Het heeft alle kenmerken, zeg ik eerlijk, van een doelgerichte hetze. Een hetzenjacht. Heksenjacht. Oh, jij noemde nog even een heks ook. Tuurlijk. Smeerlap. Oké, maar waar wil jij het dan over hebben? Nou, over de goede kanten. Nou, dan wordt een kort gesprek dan. Nee. Laatst nog. Het interview met die genderneutrale kinderkleurplaat. Tim Hofman? Ja, met die armen die eruit zien als een scheldkanonade van Lambiek. Ja, Tim Hofman heeft tatoeages. Ja, die binnenste buiten gevloekte graftomben van Tutankhamon. Zeg maar. Oké. Ja. Kunnen we door? Ja, iedereen doet de hele tijd alsof dat super gênant was. Maar als je echt kijkt wat daar gebeurt... Kunnen we dat zien, dat fragmentje? Ja. Dus daar zeg ik zeker wel sorry tegen. Maar niet tegen Douwe Bob. Nou ja, als ik hem... We zullen koffie drinken. We zullen koffie drinken. Dat is het antwoord. Ja, dit is toch meesterlijk? Hoezo is dit meesterlijk? Nou, kijk wat ze doet. Ik bedoel, ze blijft kalm. Ze wordt totaal niet fysiek. Ze vliegt hem niet aan. Ze slaat hem niet. Ja, dus? Ja, dan word je een uur lang gepest. Hè? Door iemand met het morele kompas van een avocado-shake. En dan sla je hem niet op zijn bek. Ja, ik vind dat grote klasse. Wacht even, dus haar kwaliteit is dat ze Tim Hofman niet aanvalt? Nou, onder andere, ja. Okay, en wat ze over Douwe Bob heeft gezegd dan? Wie is Douwe Bob? Dat is die zanger die eruit ziet alsof Henk Schiefmacher van Oude Krant een paspop heeft gepapiermacheerd. Oh ja, die antisemiet. Ja, maar daar heeft ze toch netjes sorry... Nee, maar daar heeft ze netjes sorry tegen gezegd. Ja, na 6 weken, ja. Ja, maar dat is toch ook juist goed? Ik vind dat wel chic, dat je even nadenkt voordat je sorry zegt. Oké, peilingen dan. Die zijn wel echt dramatisch, toch, voor de VVD? Peilingen, dat is toch bullshit? Weet je nog, vorig jaar, toen RTL ging peilen wie jouw stomste correspondent was. Weet je nog wat daaruit kwam? Ja, dat weet ik nog wel. Ja, dat was toch ook onzin? Oh. Ja, bovendien... Nee, onzin. Bovendien, als die VVD-peilingen iets laten zien... dan is het hoeveel karakter zij heeft, hoe sterk ze is. Hoezo? Nou, maar ik wil alleen al dat ze blijft zitten. Hè? En dat ze zaterdag gewoon naar dat congres gaat. Dat ze dat durft. Ja, ik heb daar wel zin in. Oh, jij gaat daar naartoe ook? Jazeker. Maar waar? Ben je nu echt VVD-lid? Nee. Ik rijd de hele nacht voor veel te veel geld... al die bezopen kakkers naar het hotel. Oké, Jonathan. Dankjewel. Dankjewel. Jonathan van het Reven, dames en heren. Haal deze. Mag dit weg ook? Ja, is veel beter. Oké. Dan gaan we nog even naar Parijs, de stad van de liefde... en de stad waar Europese leiders vandaag met de Oekraïense president Zelensky... hebben gepraat over veiligheidsgaranties. Er waren best veel mensen bij, en niet de minste. De Franse president Macron, de Britse premier Starmer... en demissionair premier Dixon. Oké, ook de minste. En vanavond bleek dat 26 landen bereid zijn om troepen naar Oekraïne te sturen... als er een bestand komt met Rusland. En ik las dit. Het zou gaan om steun op land, op zee en in de lucht. Stel ik voor dat we in elk geval Ron Boshart alvast die kant op sturen. Maar goed, goed nieuws dus. Alleen moet er dan wel een vredesbestand zijn. En daarvoor moeten eerst Zelensky en Poetin met elkaar gaan praten. Nou, Donald Trump, die wilde dat ook. En die zei 2 weken geleden... ik geef Zelensky en Poetin nog een week of 2 om te gaan praten... en daarna grijp ik in. Nou, dat klinkt serieus, want na die 2 weken... wat gebeurt er dan? Well, then I'm going to make a decision as to what we do. And it's going to be a very important decision. And that's whether or not it's massive sanctions or massive tariffs or both. Or do we do nothing? Kijk. Dat zijn de betere dreigementen, hè? Jij ruimt nu je speelgoed op, anders ga je zonder eten naar bed. Of je mag gewoon mee eten. We eten macaroni. Maar misschien heeft het nog gewerkt ook, want Poetin zei gisteren dat een ontmoeting met Zelensky best mogelijk is. Проводить встречи можно. Я никогда не отказывался от этого. Если эта встреча хорошо подготовлена и будет вести к каким-то позитивным, ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится. Oké, dus Poetin wil best praten met Zelensky, maar dan moet het goed worden voorbereid en of het misschien in Moskou zou kunnen. Als ik Zelensky was, zou ik vragen of het ook via Zoom kan. Maar hier, Poetin wil Zelensky alleen in Moskou ontmoeten. En het schijnt dat ze zelfs al een hotel voor hem hebben gereserveerd. Dus ik heb even opgezocht wat voor hotel dat precies is. En ik moet zeggen, ik weet het niet. Ik vertrouw dat gewoon niet helemaal. Добро пожаловать в Polonium International Ambush Hotel Москва. Испытайте once-in-a-lifetime experience в единственном 6-звездочном отеле России.
Наши номера сочетают в себе комфорт, роскошь и уединение. Пентхаус имени Пригожина на 86-м этаже поражает своими невероятно огромными окнами, из которых открывается захватывающий вид на бывшее здание КГБ, где каждый вечер проходит лазерное шоу. Позвольте себе роскошь расслабления с нашим изысканным мини-баром. Каждый из наших номеров оборудован удобным таймером с обратным отсчетом. Polonium International расположен в уникальном месте. С балкона вы сможете добраться до исторического центра Москвы менее чем за 6 секунд. Воспользуйтесь нашими дополнительными сервисами. Например, бесплатный трансфер из аэропорта. Вас встретят на подлинном советском вертолете 1928 года. В полете открывается величественный вид на необъятные безлюдные просторы Урала. Обратите внимание, что туристический сбор, который раньше составлял 22 рубля, но Московский горсовет мудрым решением увеличил его до 23 рублей и 58 копеек. Боже, боже, боже. Polonium International. Просто исчезни из повседневности.